Het Leeuwarden College van Burgemeester en Wethouders wordt uitgebreid van 4 naar 6 wethouders. Sjoerd Feitsma van de PvdA en Harry van der Molen van het CDA komen het college versterken. De zittende wethouders Henk Deijnem en Andries Eckhart van de PvdA, Thea Koster van het CDA en Isabelle Dix van Paul GroenLinks vormen samen met de 2 nieuwe wethouders het nieuwe college. MUZIEK.